In 60% van alle bewerkte producten die je in de supermarkt koopt, zit palmolie. Ja, het zit echt overal in. Pindakaas, in koekjes, maar ook hele rare dingen. Shampoo, zeep, kaarsen. Allemaal palmolie. Volken, ja. Het is eigenlijk best wel een raar begrip, toch? Palmolie. Ik bedoel, als ik aan een palmboom denk, dan denk ik aan kokosnoten. Maar ja. Niet echt aan olie. En wat is palmolie precies? Ja, kijk, palmolie komt dus van de oliepalm. En die groeit op gigantische plantages in Azië. En aan die oliepalm hangen, kijk, tada, dit soort trossen. En kijk, in die trossen, als je goed kijkt, zitten dus allemaal kleine oranje vruchtjes. En daar komt die olie uit. Ja, die olie die wij dus voor zoveel spullen, producten gebruiken. Maar dat zit dus hierin, in zo'n vrucht. Ja. En hoe krijg je dat er dan uit? Nou, dus zeg maar in die vrucht. Kijk, je kan een beetje pielen. Er zit dus vruchtvlees, oranje vruchtvlees. Nou, daar zit olie in, maar ook in de pit in de vrucht. Oh, joh. Dus eigenlijk allebei. Het is ook een soort boter, dit. Ja. Oranje. Gek, hè? Vet uit een vrucht. Maar ik kan het even laten zien. Ja? Ja, kijk. En nu heb ik dus een paar van die vruchten fijn gestampt. En ja, het is een soort van vettige, boterachtige... Nou ja. Zie je? Fijnig. Ja. Kijk, als ik dat nou even in een regeerbuisje doe, die pulp. Ja. Kijk, in de fabriek gaat dit allemaal veel handiger natuurlijk. Ik wou net zeggen, want anders gaat er natuurlijk heel weinig palmolie maken. Kijk, en dan zet ik het even in warm water, zodat het een beetje heet wordt. Als het goed is, smelt dan de olie. Ja, kijk, en nou is die warm en is gaan drijven. Dus dit randje, dat is waar het om gaat. Het bewijs. Er zit dus dit is olie. Gewoon palmolie. Dit is palmolie. Maar dit zijn maar hele kleine vruchtjes. Dus dan heb je heel veel van dat soort plantages nodig. Ja, zeker als je eens bedenkt dat in meer dan de helft van alle producten die wij gebruiken palmolie zit. En niet alleen wij, maar iedereen ter wereld gebruikt eigenlijk elke dag palmolie.